Een soort stikken van de Blokhuispoorten draaien al volop, zoals bijgelijks de bibliotheek, café Bak en het hostel. Dat de verbouwing nog niet klaar is het meest duidelijk zichtbaar in de kapel. Dat alles stilheid en stof gaat. Boei rint al miljoenen achter met betellings. En yield om het automaatje is er helemaal net. De gemeente, de provincie en het Rijk hebben subsidiegeld ter beschikking gesteld. Dat zijn vaste bedragen, daar zit geen rek in wat ons betreft. Dus Boei zal het probleem op moeten gaan lossen. Bevers is net blied met de rol die de burgemeester en wethouders van Ljouwert in de zaak spelen. Waar wij echt boos over zijn is het feit dat wij niet tijdig geïnformeerd zijn. Daarover gaan we in debat. Daar moet de wethouder zich over verantwoorden. Maar dat is wel, vind ik wel, een van de belangrijkste punten die nu op tafel ligt. Alle eigen binnen Noordjochten op Boei. Een zo'n bedrijf met grote aandeelhouders. Maar ze willen niet zitten. De grote vraag is likwols, lost Boei het zelfs op of beziekt het bedrijf achter de schermen extra geld los te peuteren bij de overheid om de bouw af te matchen?